Mikko, Stef. En dit is mijn kat. Dit is mijn zus. En dit is mijn auto. Dit is mijn man. Dit is mijn hart. Dit is mijn broer. Dit is mijn droomstel. Dit is mijn gitaar. Dit is mijn naam. Een hele leven naam. En dan kast de romkit erin. En dan vrees ik alles aan. Dit is Siel. Dat ben ik zelf. Ze noemen me vaak ik SP. Ja, klopt. Maar er is dus nog één ding wat net heeft. Dat klopt. En dat is? Een vriendin. Juist hem. En hoe kan dat? Als je meestal bij disco's denk van, nou kan het wezen. Maar dan rent het bij mij waai. Oh? Dat moet natuurlijk niet. Nee. En die zus helpt er mooi? Nou, die zit er al bij, hè. Oké. Die zit er wat bij. Ik ruim mijn zusje wel eens even aan. Dus dat vindt mijn zusje wel leuk. Maar en op wat voor famkes valt hij? Nou, wat mooie famkes. Ja? Ja. Maar ik dacht ik wil op famkes die wel houden van een grapje. Of net? Precies. Oké. Wat vind je er nou leuk aan de famke? Ja, blond. En ze ben meestal wel leuk. Moest nou een leuk famke met bruin hier hest, maar dat ik? Dat moet ik, maar als ik in krullen. Oké, duidelijk. Kinderen. Kietelje. Daar ben ik wel gek van. Thee drinken, maar ik wel. Koffie drinken, maar ik wel. Oké. Maar daar voelt het eigenlijk wel tijd voor een vriendin van hem. Ja, sowieso. Hoezo? Nou, hij had het altijd wel druk met vrouwen. En het is soms, nou, dan jouwt er mij bij een knuffel en dan jouwt er man bij een knuffel en dan zit hij hier met een knuffel. Ik denk, nou, ik moet er wel gewoon een vriendin voor hebben. Dat is veel leuker. Ja. Nou ja, en ik denk dat hij dat zelf ook wel vindt. En ik dacht wel dat het heel lief is voor een famke. Dat het wel een leuke jongen weer. Heel leven jongen van niks, of net? Ja, tuurlijk. En helpen ze die wel eens op vrouwenjacht? Ja, tuurlijk. Sjoerd helpt mij altijd. Wat voor tips jouwst hem dan? Ik weet niet, dat zou zelf moeten wezen. Oké. En werkt dat een beetje? Nou, soms wel. Maar net altijd. Liek bij mij, want hij heeft net een vrouw. Dus, nee, SP is een hele vrolijke jongen. Maar het wordt heegt hij dat hij een vriendinnetje krijgt. Oké. En dat er dan een beetje zelfstandiger wordt, zeg maar. Ik denk dat het alleen maar goed is. En wat voor types zou dan bij hem passen? Ik denk een famke... Sorry? Blond. Ja, blond. Verbollen. Behalve blond? Nou, ik denk dat een famke die direct wel op uit wil. Van avontuur had, zeg maar. Hij mag graag boeten wijzen. Dus ik denk dat het wel goed is. Net alleen om in een huis zitten, zeg maar. Maar gewoon met z'n tweeën naar paard gaan. Mooi de toeren in zijn autootje. Dan mag maar een oproep dan. Ja. Nog maar in de camera. Wat voor een oproep? Nou, van dat famkes mailen kennen naar hier. De famkes, die kunnen we mailen naar hier. Precies. Want SP is een superleuke jongen, die moet echt een vriendin zijn. Dus heeft belangstelling, vooral mailen naar jeheer@omroepfriesland.nl. Wat dan, hè? En net zitten. En dan man, maar weer in Duitsland. Precies.
Precies. Oh, man. Goeie. Goeie. Wat ben je man dan? Nou, we hebben hier de controle, zo, bij die bast. Zo, Aha. we wasken iedereen. Dus je hebt een belangrijke taak. Ja, zeer belangrijk. Zolang het de deurtje is. Oké. Het is maar even. Maar we willen net heeft die mensen in de brei gaan rijden. Nee, precies. Dus jou, en wat erop aan jou dan? Nou, denk erom. Denk aan elkaar. En dat ze dat versteren is het aardig, maar anders weet ik het niet. Wat zo ben je dan ik wel weer. Ja, En is er al iemand een kapje in elkaar? nou dat verschil niet, hè. Ja. Ja. Als je geen EHBO, dan heb ik al fut. Ik ken net alles vanzelf dan. Sorry. Oh, Jezus, oh, sorry. Wat nou? Nou, die jongen die ging te hut naar huis. Oh, Vond wij hem te hut gaan. dus jouw leven wel mooi. Oh, zeer erg, want ik moest zelf ook zo graag rijden. Ja? Maar waarom doe je dat dan net? Ik ken het niet meer, jongen. Nee. Ik doe het meer. Vind je het stiekem niet grappig? Had hij maar een kapje in een brei ook? Nee, hè, nee, dat gun ik net niet eens. Oké. Nee. Dat doen we net. Dan helpen we meer, mond op mond. Dat moest wel oprecht. Ja? Ja, dat doen we niet. Springen heel in de bres? Ja, ik spring in de bres. Oh god. Of zit hij al stiekem te wachten dat er een leuke knappe vent maar een kapje in een brei gooit en dat jou dan even... Sure. Daar ben ik te hard voor, dacht ik. Ja. Ik al? Nou, wie weet, misschien dat er wel leuke dates. Zou best leuk wezen, net? Ja? Ja. En die man die daar zit, man die Friesland moeds op, is dat wat? Nee, ja, nee, ja, goed. Nee, dat is niet, nee. Het moet ook wat liedje. Want ik zeg, ja. Ja, dank u wel.